Nadat wij in de vorige video de hoefpaf hadden verslagen, hebben wij weer een nieuwe opdracht gekregen. We moeten op zoek naar Whiz. En Whiz gaat ons helpen met de strijd tegen de laatste Worldeater. De laatste Worldeater. Wie oh wie zal het zijn? Dat wisten we al. De Merc Fluff. Maar wat moeten we ervoor doen? Dat is de vraag. Dat is de vraag. Fast travelen wil ik doen. De TinkerTonker. Lotus Fortress. Nee, dat hoeft allemaal niet. Daar moeten we heen, naar het Noordwesten. Ik heb daar geen fast travels. 0. 0 fast travels. Oh ja, ik vroeg me ook af in de vorige video. Kan ik nog mensen in die ark gooien, zoals deze man hier? Want Gizmo heeft mij natuurlijk heel erg geholpen met de eerste Worldeater. Dus misschien wil hij ook wel mee aan de ark. Dat had ik mijzelf bedacht. Dus ik wil even kijken of ik Gizmo kan uitnodigen in mijn bootje. Hij heeft veel voor mij gedaan, hè? He's helped out of date to get the Ark hardware restored. There's just some wiring left to do before the vessel's ready for takeoff. He just needs to reroute the excessive high spark to run through the proper plug in the system. Hij werkt aan de ark. Path if it blows. Gizmo isn't sure you'll need to make use of the Ark, though. It looks like your efforts to save the tree and the world are paying off. He knows your good-hearted nature means you won't leave him behind, but you need to work on yourself if he's going to be isolated with you in the Ark. There are things you don't see eye to eye on. It's not that he doesn't care about others, but the fact that the Ark only has 4 extra seats means you have to be picky when choosing company. So, what we have here. Ja, jij mag mee, jongen. Why? If you wanted to. Nee, dit is allemaal weer dezelfde conversatie die we al hadden. Nee, ik had al lang bedacht dat ik Gizmo mee wilde nemen. Thinking this whole thing with the Ark through and has decided he won't be joining you. First off, he isn't 100% sure he's got the wiring. Hij wil niet mee. Really, he doesn't think he can stand being in that enclosed space with you for long. Gizmo will always make time for you. Has plenty to do, so no worries. Dan niet, joh. Ja, als hij niet mee wil in de ark, dan zak jij er lekker in. Ga je lekker je eigen leven leiden zonder ark. Wij gaan naar Whiz. Wij gaan naar Whiz. Naar het Noordwesten. Dit is het dichtste bij. En dan kunnen wij, moeten weer een heel eind lopen. Omdat we dus weer geen, hoe zei ik dat de vorige keer? Geen fast travel points hebben. 2000 meter. Terwijl ik al wel linksboven geweest ben. Maar dus geen fast travel points heb gevonden. Geen één. Dus ik hoop dat ik er nu wel een paar tegenkom. Want fast travel points zijn belangrijk. Gaat hij op 2 benen lopen? Wat ga je nou stoer doen, beest? Midget. Midget. Volg het pad. Moet naar de overkant. En hopelijk dus nog wat save point torentjes tegenkomen. Over het spoor. Up. En door. En gelukkig is dit beest relatief snel. Dus we kunnen wel aardig doorlopen. Maar je ziet het, hè. Hier zijn dus geen save pointjes te vinden. En dat is wel een probleem. Tenminste, dat zou een probleem kunnen worden. Wij gaan hier door.
Ik hoor wat vijanden, maar goed, daar ben ik niet zo bang voor. Dit loopt hier dood trouwens. Ik heb hier niet de ideale route gekozen, dat is mij wel duidelijk hier. Hier kan ik niet heen. Oké, als dit niet de route is, wat is dan wel de route? Hier is gras. Ik moet om die berg heen, of ik moet een boot maken. Dat kan ook, dat ik een boot maak. New day, new start. Kan ik hier omheen? Ah, daar lijkt het op, ja. Opstaan. Gaat hij van de berg afglijden. Wat een beest. Wat een beest. 1500 meter. Ja, we komen wel dichterbij zo. Het gaat allemaal niet heel van harte. Maar we komen er wel uiteindelijk. Hier is een doorgang. Lijkt het. Daar. You've discovered Fanaki leaves. Fanaki The densest leaves. jungle in the land. Better get hacking. Fanaki leaves. Maar wat ik niet discovered heb is een save pointje. Another quarrel spot. Back in the days there were things here. Now Oh, it's all gone. Lapenbeesten. Maar ook hier geen save pointje. Dus ik loop maar weer elke keer dit eind. Maar de save pointjes zijn ver te zoeken. Er staan wel wat auto's geparkeerd. Ik kan hier doorheen, maar ook hier geen save points. Nou, bij Whiz zelf zal er wel een save point zijn. Schat ik zo in. Maar dan nog, het is toch gek dat je zo'n eind loopt zonder fast travel points. Je hebt ze toch nodig, zou je zeggen. Van de berg afspringen is ook niet wenselijk. Dus dat doen we dan maar niet. Komen wel in de buurt. Dit zijn mensen van mijn tribe. Die hier zitten. Maar die dus ook geen fast travel point hebben gemaakt. Wat raar. Wat raar. You found the Moly Hole outpost, an old Pichu tribe hole in the wall. De Moly Hole outpost. Spring eruit. Dan moet ik zonder dat beest weer doen. Hij komt ook niet hierheen. Oh. Nu wel. Hier zo. Meekomen. Hij zal hier in dit bouwwerk zijn. Whiz. Een elandachtige. Hier is een shrine. Oh, dat is ook een safe post. Gelukkig. Pakken die shrine even mee. Kan weer een psy point. PSI. Hier staat een save paaltje. Die pakken we mee. En dan is die dude hier binnen. The Surge Surf Factory. Keep your eye out for Whiz while you're here. Let's see. Terwijl je staat te zeiken. Keep your eye out for Whiz. Nou, Whiz. Wat kun je ons melden? Wat zit hierin? Biohazard. Een automatische typemachine. Daar staat Whiz. Hier is de ingang naar Whiz. Whiz TinkerTonker. Goeie naam. Hij heeft een duikboot, is hij aan het maken? Of is het een haak? Woos Hij vliegt. isn't easy on the tongue, but I think he says he's happy to see a friendly face. Not too many of those around these days. Malo ang Japan, balaga. Says it's good to see you again.
He's Whiz. You might remember him from the old days when he let you try his octopod. Whiz remembers you were such a cheery kid, and he's glad to see that light hasn't faded from you, despite the years. But Whiz understands it was a long time ago, and memories get murkier the deeper you go. But says it helps to have friends with you to plumb those depths. It was a tragedy, but also sad that you chose to leave. It's a miracle you made it on the outside on your own. That land is harsh, they say. Whiz says our memory keeps things for us, preserves them until we are ready to face them again. He knows you've returned to face Lupa Lupin, and that Maar wij hebben confrontation Lupa is as Lupin inevitable al as the verslagen. tides. He's not surprised that the loss of your family could plunge you into the depths forever, but you've always been able to rise like a bubble to the surface, no matter what. He knows that though the tides of history may push Ja, you in dus weer one dezelfde zin die we elke keer krijgen bij elke bos. ultimately it's your choice. The shadows are getting so small. I feel it. You should. Wait, what? Dark and light, oké. Asks if you ever think about freedom and whether any of us really has it. Did you make the decisions that brought you here, or are you just a pawn of fate? Glad to hear that. He only wishes he was that sure about himself. Ja, wij zijn Amazed zeker the van world onszelf. is going to continue on, but happy to hear it. Still so many things to invent. Impressed that you fought so hard to keep the world spinning. Thinks you were smart to join with the Myriad. They have a rainbow of ways to approach any problem. Says they're unified in the ways that matter. But that's not nearly as important as this. Whiz says that you should let the past dwell in the De depths. But Murkpaf. there's something else down there too, gnawing at the Tree of Life. He's named it the Murkpuff. Een This is why moerasmonster. he's tinker-tonkering with the octopod. But the lid got stuck, so he needs a big enough tug twister to open it up and let you a-going. He can't leave the surge station, so you must help him find a tug twister. There's a wound-up mecha fingro in the mecha stadium that still has one stuck on its back. Find it, and you'll find the tug twister. Oké. He found it stranded on a shore nearby and got Gizmo to help tow it here so they could get to work on it. Toxanol probably made it to go under surf and see the damage they've caused for themselves. De Mecha Fingro. Bijzondere naam. 1000 meter. Look at the notices on that Bulletin board. board, pakken we ook No mee. one paid much attention to them, it looks like. Whiz should be around here somewhere, probably taking care of his guppos. A surge surf factory was one of the cleaner ways to make power, until the surf turned into goo and clogged it all up, that is. The power comes from turning the movement of the surf into surge sparks. Sometimes science is beyond belief. There are sure to be more tracks around here, maybe by the shore. Kijk, we hebben in ieder geval wel weer wat gevonden. We moeten naar buiten. Is dat een schaakbord? Waar is de uitgang? Ik ben verdwaald. Ik kan niet zwemmen. All about destiny. Yours, mine, the entire world's. Hier is de uitgang. Let's see. Oh nee, dit is wel het paaltje wat ik al had. Waar moet ik nu naartoe? Daar naartoe. Maar ja, ik heb dus geen save points in de buurt gevonden. Maar de vraag is of die bestaan überhaupt. Ik heb mijn budget nodig. Mijn budget.
Daar ligt nog een mutjut. Oh nee, dat is een eland. Nou, dan gaan we die Mecha Fingro halen. En die heeft dan een zadel. Tenminste, hij had iets on his back. Dat gaan we pakken. Dat gaan we dan op de duikboot zetten. En dan kunnen wij met de duikboot richting de laatste bos. Dan zullen we ook wel weer wat bijzondere ammo moeten vinden. Dat moet namelijk ook... Impressed you found that, despite all the goo. Wat hebben we gevonden? This place has held power for a long time. In many ways it still does. That would require cleaning up all the goo. Glad you found that track. There's a lot to learn about this world, both here and beyond. Sidequest complete. Oh, er zijn een vijanden ook. Het is een shelter. Ik wil niet naar een shelter. Ik wil naar mijn missieobjectief. Hier overheen. Ja. Kom, klimmen, klimmen, klimmen. Vijanden? Oh ja. Could be something to it. Maar geen save points. Ik loop gewoon door hoor. Ik ben niet bang. Grab tight and don't let go. Ik ben niet bang. That's the hut. Wonder if there's anything still inside. De hut. Dan moet ik hier naar rechts. Ik heb nog steeds op dit hele stuk geen save points gevonden. Fast travel points. Oh, daar moet ik natuurlijk perfect lopen, anders val ik eraf. Rustig budget. Ja, zo ja. Rustig blijven, komt goed. De Mecha Stadium. Is dat hier? You found a brick-rack that's not absolutely flat. Het is hier. Oh. Don't want to point a finger, but the Mecha Stadium is near here. Ik ga eerst dit beest even killen. Die bewaakt de deur naar de Mecha Stadium. Gelukkig heb ik mijn almachtige shotgun. Almachtige shotgun. An odd thing, don't you think? Hier binnen zou het moeten zijn. Needs a key. Needs a key. Nothing simple. It's locked. Oké. Alternatieve route zoeken. Bovenlangs. Onderlangs. Stroomkastje. Stroom geactiveerd. Gaat dan de deur open? Denk het. Ja, de grote deur gaat open. Maar niet de deur waar ik nu ben. Oh ja, ook. Mecha Fingro. Het is een So hand. much farther in the light. You need to loosen the bolts without unsettling it. Wat? Er gebeurt niks. Completed. That's it. Okay. The tug twister's loose. Let's hope it turned the grabbing hand into a helping hand. Ja, goed. Nu heb ik Mount de Mecha Fingro. Ik kan gaan zitten op deze hand. Yuck. Biohazard. Sickening. Is
Even has a gun built in it. Wat? Finger gun. Oh joh. Return to Whiz. Ja, dan kunnen we natuurlijk gewoon fast travelen. Niet als ik op een mount zit. Afstappen. Fast travel. Naar Whiz. Return to Whiz. Wij hebben deze man wou ik zeggen, dit beest gevonden. Return to Whiz. He believed the tug twister would do the trick, but now realizes brute force won't do the trick. You need something slick. Ja, wij zijn slick. Well, he means slick as in greasy, so you can lube the hinges of the lid. He can't argue against the fact your fur's shiny. He says the lid should open if you sprinkle grease it. Problem is, he's all out. Natuurlijk. He knows his old friend Choo Choo always keeps his grease sprinklers well filled. He should have an extra that you can borrow. Zijn oude vriend Choo He Choo. stresses that you should come back as soon as you've retrieved the grease sprinkler. The Merc Puff is crunching bark by the minute. It's big enough to make waves beneath the surface, and that's a challenge in itself. But it also has a hard shell, so you need to target its head. The grease sprinkler. Find Choo Choo at the end of the line. Weer 2000 meter. Hier? Ja. Oh, daar ben ik ook nog niet geweest met fast travel. En dan moet ik dan hier naartoe fast travelen, denk ik. En dan omhoog. Dat kan. Dat kan. Dat gaan we doen. Daar maken we wel even een aparte checkpoint van. Want wij hebben nu dus deze man gevonden. En in de volgende video op zoek naar Choo Choo at the end of the line. Komt goed. Zie jullie graag dan weer. Tot de volgende keer.